In het begin vormen zee en zand, wind en getij, regen en groei, tezamen een sterke duinenrij, de kust van de Lage Landen, de eerste verdedigingslinie tegen de zee. Achter de duinen is Europa's grootste delta dan nog een ondiep getijdengebied. Oostwaarts liggen hogere bosgronden. Hier wonen al mensen sinds het stenen tijdperk. Deze oudste bewoners leven van jacht en visvangst. Duizenden jaren lang brengen de rivieren vruchtbaar slib aan. Elke vloed legt een dun laagje zeeklei neer. De zeespiegel stijgt voortdurend, maar het land krijgt nog vluggen. De flora groeit, vormt veen dat de delta langzaam opvult tot de duinen. De smeltende ijskap, hoog in het noorden, beïnvloedt het peil van de zee. ...2000 jaar voor Christus vinden nieuwe stammen verheugd het nieuwe land. Een iets vermoedend van zeespiegel en poolijs. Het poolijs smelt en de zee stijgt. Woonoorden lopen onder met hardvochtige regelmaat. Dan rijst het antwoord. De terp. De eerste verdediging door de mens zelf tegen de zee. De terpen worden verbonden door dijken. De dijken worden gebouwd van klei en omringen land, polderland. Een sluis schudt de zee af, maar laat bij laagtij ontsloten het landwater door. Als de regen het zout heeft verwijderd, wordt de bodem vruchtbaar. Ter beveiliging van het land wordt een hoge zeedijk gelegd. Waar de kust niet beschermd wordt, slaat de zee terug. Aan het einde van de 13e eeuw waren inhammen meren geworden. Vormde meren de Zuiderzee. Het grootste landverlies in de geschiedenis van Nederland. Amsterdam, Rotterdam, Zaandam, Schiedam, Volendam, Edam, Monnikendam houden verdere zeeaanvallen tegen. Zorg voor de dijken is veelal een kloosterzaak, totdat de dijkgraaf de taak overneemt. Eerst worden dijken versterkt door zeewier geperst achter palen. Later worden paaldijken opgetrokken. Het toezicht op de dijk is een kil en klam baantje. En sommige dijkgraven verkiezen de warmte van de herberg. Een turfje voor het vuur is zo gestoken uit het voorland. Maar deze boerenslimheid, ondanks het verbod, ondergraaft de dijken. Verslapping in de strijd tegen de zee
houdt doorgaans een ramp in. Na 1600 komt de grote eeuw van de molenbouwers. De eerste molens werden geplaatst naar de wind toe. Hun afmeting bleef daardoor klein en gering hun pompvermogen. Dan brengt een idee de zaak aan het wentelen. De molenkap wordt wendbaar, het lichaam blijft staan. Maar zelfs de grootste molen heeft een grens aan zijn opvoervermogen. Dan wordt een tweede molen gebouwd. En een derde. De molengang kan polders droogmalen ver onder de zeespiegel. De grote meren van Noord-Holland, de Beemster, Purmer, Wormer en Schermer, worden vruchtbaar land. Het geld komt van Amsterdamse kooplieden die windmolens bouwen van de rijkdom, hun aangewaaid door zeilschepen uit Indië. De voorspoed wordt dan bedreigd door een vreemde invasie van een verbeten vijand. De paalworm. Hout wordt vervangen door steen. Steen is duur, daarom legt men een grasmat op de dijk. Onder water geven rijshouten zinkstukken bescherming. De koopvaarders worden steeds groter. De waterwegen verzanden bovendien. Een ongeluk komt nooit alleen. Achter Amsterdam bedreigt de Haarlemmermeer als een waterwolf de stad. Te veel onhandelbaar water, te weinig water voor de handel, tot de ingenieur over de drempel komt. Stoomkracht neemt de wind uit molens en zeilen. De Haarlemmermeer staakt zijn verzet en geeft vruchtbaar land prijs. Baggermolens scheppen wegen voor stoomschepen. Steeds grotere, die steeds diepere waterwegen eisen. Het zijn sluikwegen voor een oude vijand. Zout. De eeuw van de mechanisatie opent de aanval op de zee zelf. De afsluitdijk komt dwars door open zee. Het strijdpunt wordt het sluitgat. Zware zinkstukken beschermen de bodem tegen wildschurend getij. Een leger van vaklui beheerst het stoomgeweld van baggermolens en grijpers. Een vloot in de strijd tegen vijand Noordzee. Moderne sluizen voeren het water en het zout af. Nu kunnen nieuwe polders worden gewonnen achter de dijk. De aanval op de zee is geslaagd in het noorden, maar het zuiden blijft een delta. Een bedreiging. Het deltaplan dampt straks de grootste zeearmen af. Hier zijn oude werkwijzen niet opgewassen tegen stromen die sterker worden onder druk. Een caisson weerstaat die druk. Sterkere zinkstukken beschermen de bedding. Het probleem is hoe de stroom te beheersen. De oplossing, eindelijk gevonden, is eenvoudig. De stroom vloeit eigenloos door de caissons tot alle op hun plaats zijn. De zeearm is dicht. De dijk kan worden voltooid. In het Haringvliet, de hoofdafvoer voor het water en het ijs van de Rijn, bouwt men een ringdijk midden in de stroom. De bouwput wordt drooggemalen terwijl het water zich afzijdig houdt.
Nu kan het water door de sluizen worden afgelaten. Men heeft het in de hand. Het Deltaplan zal de arbeid voortzetten die begon in de Zuiderzee. Zee en zout worden verbannen uit het hart van de lage landen. Het bolwerk van de kust wordt korter, beter te verdedigen. Het Deltaplan zal nieuw leven brengen in het oude Zeeland. Nieuwe bekkens vol zoet water. Nieuwe ruimte voor industriële bouw. Nieuw recreatiegebied voor een groeiende bevolking. Het Deltaplan, een grote opdracht, verschuldigd aan een groots verleden. Sea and sand, wind and tide, rain and growth combine to create a deep row of dunes. The coastline of the Netherlands, the first line of defense against the sea. Behind the dunes, the biggest delta in Europe is still a shallow tidal sea. To the east is higher wooded ground. Here man has lived since the Stone Age. These early inhabitants lived by hunting and fishing. Over several thousand years, the rivers bring down quantities of fertile silt. And every incoming tide brings a layer of marine clay. Although the sea level is rising, the land rises faster still. Helped by plants which form a layer of peat, the delta builds out steadily towards the dunes. Far to the north, the melting ice cap affects the level of land and sea. Around 2000 BC, new tribes discover the new land and settle down in blissful ignorance of the ice cap. As the ice cap melts, the sea rises, and dwellings are flooded with relentless regularity. The early settlers come up with the answer. They call it a terp, the first man-made defense against the sea. The terps are linked by dikes. The dikes are made of clay and they enclose land. Polder land. A sluice shuts against the sea, but opens at low tide to drain the land. When the rain has freed the soil from salt, the polder becomes fertile. To safeguard their land,